Wethouder Irene Korting, jullie staan in Biddinghuizen met het college van BMW, omdat jullie nieuwe verbindingen zoeken met de bevolking. Wij hebben jullie een handje geholpen door alvast een enquête te houden en de mening van de bevolking te vragen over een aantal punten. Ja, ik vind het een fantastisch initiatief en ik denk dat het heel goed is dat zoveel inwoners hebben meegedacht. En dat kan ons alleen maar helpen als gemeente om goed te kijken naar een aantal onderwerpen, wat de samenleving daarvan vindt. Dat past ook bij wat we in het coalitieakkoord hebben gezegd over nieuwe verbindingen. We gaan kijken wat we daarmee kunnen en hoe we dat verder vormen. Kunnen geven. De Floriade. U hebt in de raad, bent u daar een vent voorstander voor geweest om daarin te investeren, om rond te daar op de kaart te zetten. De bevolking zegt nu eigenlijk van, nou, waarom eigenlijk? Hoeft eigenlijk helemaal niet. Ja, dat is natuurlijk een grote vraag. Je moet ook goed kunnen uitleggen waarom je dat zou willen. En ik denk dat ik dat wel in de gemeenteraad heb gedaan, maar dat we dat ook naar de samenleving nog beter moeten uitdragen. Kijk, het gaat zo dat de Floriade is natuurlijk een ontzettende mooie agrarische beurs. En wij hebben enorm veel agrarische ondernemers en die kunnen allemaal zeg maar uiteindelijk groeien en hun voordeel halen uit de Floriade. Nou, wij gaan dat zelf niet allemaal financieren. We vinden ook dat ondernemers er zelf een rol in hebben. Maar het allerbelangrijkste is wel dat je moet helpen om een podium ook te bieden. Nou, wij faciliteren het proces. Daarvoor heeft de gemeenteraad onlangs ingestemd om 150.000 euro in totaal daarvoor beschikbaar te stellen. En die 150.000 euro die gaat dus ook echt aan communicatie, aan het platform bieden op de Floriade en misschien ook wel gezamenlijk eventueel een paviljoen of een pop-up restaurant organiseren waar onze lokale streekproducten een plek krijgen. Nou, dat vinden we belangrijk. We zijn natuurlijk een van de grootste gemeenten van Nederland op het gebied van landbouw. En dat levert ook werkgelegenheid uit. Het is de grootste motor voor onze economie. Dus ja, als je daaruit nieuwe business kan creëren, zou het natuurlijk fantastisch zijn. Want we hebben hier al veel fantastische agrarische bedrijven en ondernemers. Maar ja, we hebben natuurlijk ook nog bedrijventerreinen die wel gevuld kunnen worden. Ja, als ik dan heel kort door de bocht ga, dan vertaal ik het als volgt. De bevolking zegt, we moeten het niet doen. En u zegt, jullie zijn niet goed geïnformeerd. Nou, ik denk dat de bevolking misschien wel zegt van we moeten het niet doen, maar dat je ook moet uitleggen van waarom je het doet als het weer werkgelegenheid en als het bedrijvigheid oplevert en goed is voor de economie. En dat moet uitkomen zometeen de komende tijd. Er is een werkgroep bezig met ondernemers die dat aan het onderzoeken zijn. Wat kan het nou opleveren? Hoe kunnen we dat nou het beste aanpakken? Maar er is wel een beperking gesteld dat we 150.000 euro voor de komende jaren gaan investeren daarin. Maar er is nog niks afgesproken over het jaar van de Floriade zelf? Nee, en dat is ook een voorstel wat eerst natuurlijk besproken moet worden. Van hoe ga je dat nou aanpakken? Op het moment dat je weet, nou, we gaan Dronten zo op de kaart zetten om onze unieke agropositie, dat het wel kan. Nou, dan is het natuurlijk heel mooi dat je daar gewoon toch ook in investeert en dat faciliteert. Het mooie voorbeeld is de agrarische tuinbouwbeurs, die natuurlijk binnenkort ook weer is. Hier in Biddinghuizen op Walibi. Ja, als je kijkt hoeveel bedrijven daar naartoe komen, dat is ongelooflijk. Dus wij hebben ook kennelijk echt in die agrofoodpositie een enorme kansen te bieden. Ook voor nieuwe ondernemers. En het zou mooi zijn als daar werkgelegenheid uit voortkomt. En de Floriade biedt natuurlijk wel een podium, wat uniek is in de wereld. Uit de hele wereld komen mensen die willen weten hoe goed wij in onze agrofoodpositie omgaan en wat voor kansen daarin zitten.